Vader, wat mag vader, als eu shot outside me da. A jag zie, at other side me has a Posidonia. Smash met een mondai. Tjare, het was een kleine poor zijn in de samen. No, is maar puesto para mí. A wo schat was ja machen wir als eigentlich poor zijn. Nu die kan goed zijn, hoe die kan matchen was. Het perfecte, a verzet boxatje zo. Nein, was is groot zaak. Jetzt Bananen. Je alles je jamais als een banane. Ah. Jij toch ja. Dat is dat weg naar de Sibera. Ja. Oh. Eindige de gaatje, de zijdige, uit de schip de groot. Maar weer waren Spanjaard, die parzie, die Schamne Südere, Dachsen in Mallorca, der wird da sind die Randje und Zeug. Es wird jetzt machen, was es sagt.